240 uur taakstraf voor dodelijk ongeval. Dat heeft de rechter gisteren opgelegd. Het gaat om een 21-jarige verdachte. Die heeft vorig jaar een persoon doodgereden. Het ging om mevrouw Erquia Isaias Lopez. En dat gebeurde op de Frater Radulfusweg en de kruising met de Nelweg. Volgens de vonnis hield de verdachte geen rekening met het rode verkeerslicht en reed hij met hoge snelheid door omdat hij haast had. Hij zelf zegt dat zijn remmen niet functioneerden en dat hij waarschijnlijk minder hard reed dan volgens het politierapport. Maar daar werd aangegeven dat hij ongeveer 90 km per uur reed. De man zegt te hebben getoeterd toen hij de vrouw voor zich zag verschijnen, maar is doorgereden nadat hij haar geraakt heeft. Het Openbaar Ministerie gelooft niet in zijn verhaal dat de remmen niet werkten. Dat is ook gecontroleerd. En die hebben aangegeven dat hij een taakstraf van 240 uur moet vervolgen. En dat hij een jaar niet mag rijden. De rechter is daarin meegegaan.